Welkom alle to de Vrije Pottietje Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag leer we Mea Bedrekjde Korden. Voor dit nächste moet we weten wat Mea lieren. Je denkt dat vielleicht dat we reden al eier van Nelten wat een hoofdtoon nap erop gezet werden. Dat wat we met Nelten deiden, kan we ook met Korden krijgt zo doen. Wanneer ik dat wil, würde ik wesse Kardenmodels nemen en de een hoofdtoon nap erop zetten en spelen. Oder nach Mea. Met de D-card is dat leicht. Ik doe bloos de ganze model een hoofdtoon oder een hak nap zetten oder aufzetten. Denk bloos daran, dat we kan bloos die dreed spelen wat we met de linker hand napdrukken. Die dreed wat op zijn, worden niet immer matchstem. Zo is dit. Zoals dit kan we nu de bedrekte zijkaart een hoofdtoon napgezet leren. We weten al dat zij is een haknap van bij. Wel we dat eerste de bedrekte bijkaartenmodel maken. Vandoor moet we nu bloos twee haks napstellen en dan hebben we de bedrekte zijkaart een hoofdtoon napgezet. Op dat beeld wijst dat de nummer 4 en dat zegt ons dat de vingers moeten op dat vierde haknap. Dat nächste is de bedrekte F-kaart een hoofdtoon napgezet. Denk daran dat de F-kaart is een hoofdtoon napgezet van I. Doorween is dat nog een meer hoofdtoon napgezet van F. Wanneer we dan de bedrekte I-kaart spelen, kan we nu twee haks hecher de bedrekte F-kaart een hoofdtoon napgezet spelen. Dat past aber bloos voor deze twee dreed. Wanneer we de eeuwige dreed willen spelen, moeten we weten meerdere dreed met onze eerste vinger spelen. Dat zijn de eerste, tweede, derde en zesde dreed. Om de bedrekte die-kaart spelen, moeten we onze tweede vinger op de tweede haknap van de derde drood, onze derde vinger op de derde haknap van de tweede drood en onze eerste vinger op de eerste haknap van de eerste drood. Hier spelen we ware bloos de eerste 4 dreed, krijg zo als met de die-kaart. Hier hebben we meer melodieën inleiden om deze kaarten even. Wel we die toop spelen. Ein, zwei, drei in 1, 2, 3.
3, 1, 2, 3. Ein, zwei, drei, feiern. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, in, drei, in. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. Sei ihr Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese plottige Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antwortet, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.